Maries, Jean-Pierre, ik heb de eer gekregen van jullie dochter Isabel om een brief voor te lezen van jullie. Mensen, iedereen voor wie het nog niet moest weten, ik ben een vriendin van Isabel sinds het middelbaar, dus ik vind dat een hele eer om dat te mogen doen. En ik ga dat ook zo goed mogelijk proberen te doen. Dus... Lieve papa en mama, sommigen hier aanwezig kennen me persoonlijk, anderen hebben ongetwijfeld van me gehoord. Niet omdat ik zo bijzonder ben, dan wel omdat jullie mijn ouders kennen en ze jullie ongetwijfeld wel een anekdote verteld hebben over hun kleinkind. Mijn naam is Isabel, de enige dochter van Maries en Jean-Pierre, en als er me iets kan toegeschreven worden is dat ik al heel veel geluk gehad heb. Ik heb twee ongelooflijk prachtige kinderen en een fantastisch lieve man. Maar daar stopt het niet. Ik heb ook met mijn ouders ontzettend veel geluk gehad. Mijn vader, de strenge, doch rechtvaardige man met het kleinste hartje dat je maar denken kan. Altijd een groot lawaai, maar als eerste staat hij voor iedereen klaar. Mijn moeder is een echte schat. Blind voor het kattenkwaad van haar kleinkinderen. En ook Nala wordt alles vergeven. Opa daarentegen moet het tegenwoordig echter wel eens vaak rondgelden. Ik kan eerlijk zeggen dat deze twee mensen me veel goeds hebben gegeven. Zoals elk gezin kennen we onze lach en onze traan, maar steeds weer komen we overal samen doorheen. Ik zou geen andere ouders willen wensen, want jullie zijn echt twee fantastische mensen. Voor alles wat jullie ooit gedaan hebben, zal ik jullie nooit genoeg kunnen bedanken. Deze dankrede zou niet volledig zijn, moest ik ook niet even de kleinkinderen vermelden. Maximizer en Jade zijn voor mijn ouders hun raison d'être, hun oogappels, hun kloppend hart, het licht van hun ogen. Mensen zeggen vaak dat ik een exacte kopie ben van mijn ouders, en het is waar, diegene kan je niet verleiden. Kijk maar naar mijn kinderen, als ik naar hen kijk, verbaast het me keer op keer hoezeer die twee kleine ratjes op hun oma en opa gelijken, ieder op hun eigen manier. God schept de dag en Jade stapt erdoor. Netheid is geen prioriteit voor haar. Ze heeft een ijzersterke wil en een zekertje van toehouding die ze onmiskenbaar van haar oma heeft geërfd. Haar verzamelmoede daarentegen en haar vastberadenheid heeft ze van haar opa. Als ze zegt dat iets zo is, is het zo. En dan mag je haar 100 keer van het tegendeel trachten te overtuigen. Eén ieder die al ooit een uurtje met haar opa aan een toog heeft doorgebracht, weet dat ze het niet van vreemden heeft. Maxim is een ander paar mouwen. Amper erejaar oud en nu al amper bij het houden. Net zoals zijn omi heeft hij een ongelooflijk zacht en lief karakter. Een echte flatser met een passie voor eten, maar leg hem niets in de weg, want hij vergeet het niet. Als je op zijn hart getrapt, heb je er gelegen. Net zoals zijn oma kan hij moeilijk vergeven en onmogelijk vergeten. Maxim's beste vrienden zijn de huisdieren. Zijn groot hart voor dieren heeft hij van zijn opa gekregen. Verder is hij echt een hardwerkertje, nooit zit hij stil. Kasten reorganiseren, een vlekje op de vloer wegwerken of ergens kattenkwaad uithalen. Dat hij van zijn opie heeft geleerd. Net zoals zijn opie is Maxim een bezige bij en een klein rusteloos smeltje. Ik ben er zeker van dat opa en Maxim samen nog veel tijd gaan doorbrengen. En kattenkwaad gaan uithalen. Jean-Pierre, het is nog even, hè. Ik ga het niet langer rekken, want het wordt tijd dat het feest wordt ingezet en tijd dat ik jullie een lang en gelukkig pensioen toewens. Lieve ouders, bedankt dat ik altijd op jullie kan bouwen en vertrouwen. En bedankt voor het leven dat jullie me hebben gegeven. Ik ben mogen opgroeien in een goed en warm nest. Ondanks dat jullie deze dingen niet van thuis hebben meegekregen, is er aan liefde en genegenheid nooit een gebrek geweest. Het bewijst wat voor een bijzondere mens jullie zijn. Zonder jullie handen op mijn schouders zou ik nooit geworden zijn wie ik nu ben. Geef er nu maar een goeie lap op en open met dit liedje dat ik speciaal voor jullie gekozen heb. Ik zie jullie graag. Oh.